Zo'n oude mechanische piano, een pianola, is vanzelfs een prachtig technisch instrument, maar het allermooiste bloedt natuurlijk zelf spelen. Silke, die zit al een tal jaren op pianoles en daar zullen we even zien. En toen? Kom maar eens op het loodhout, Silke. Dus... Ja. Hey, de spelerstiet was ik op een les spelest. Ja. Hoe heet het stik? Het entertainer. Entertainer, is het een leuk stik? Ja. Waarom? Het is best, heel veel mensen kennen hem wel en het is leuk om te spelen. En dat het best wel een bekende melodie is. Spelen ze graag bekende melodieën? Ja. Ja? Dan spelen ze piano. Dus is hier achter een fantastische vleugel. Ja. Je krijgt al les op, hè? Ja. Heeft u zich zo'n ding staan? Nee. Hoe oefent dat dus dan? Nou, ik heb op een piano net de vleugel. Gewoon. Waarom bist u met piano spelen begonnen? Nou, ik vond het een leuk instrument en de kerst vollen mij. Want de kerst ik bijvoorbeeld zelf stukjes als de Titanic speel en zo. Dat vind ik leuk. Kerst u dat? Ja. Kerst mij dat jaren letten? Jawel? Dat van die film bedoel je, toch? Ja. Ik herken hem, ja. Ja. Het is gewoon leuk om erbij te doen. Het is veel leuker voor een hobby dan voor een beroep. Want als dan bijvoorbeeld een beroep, zoals bijvoorbeeld zuster. Nou, dat is ik leuk. Dus dan kan je de piano er wel bij doen. Dus dat is echt leuk. Dat is het over eigen. Ja. Piano als hobby. Ja. Peter van der Zwaag gaat van zijn hobby wol zijn beroep maken. Hij speelt al 30 jaar piano. En accordeon. En een beetje gitaar. Maar hij houdt vooral van het mooie begeleiden op piano van Lieten. Hij componeert ook. Maar heel mooi piano spelen. Dat is het wel. Ik ga niet toch even onderbreken, Peter. Ja, dat mij wel, ja. Ja. Nou ja, het is mooi om te hebben. Hey, Peter van der Zwaag, dat bist pianist. Ja. Liep me die handen, Sjen. Want ik heb toen pianohanden en pianovingers. Hè, Stody? Ja. Ben dit pianohand? Ja, nou ja, ik red me ermee, in die Ja. zin. Maar sommige pianisten die hebben wat langere vingers en wat kwartere vingers. Ja. Langere vingers is wat makkelijker. Waarvoor? Want? Nou, dan kiest er wat meer afstand aan mijn maatjes, zeg maar. Als ik dit dwaan, die... Ja. Dat ging haast net maar in één hand dwaan. Dan moet ik het pedaal vasthouden en dan die slagmaatje. Als ik nou langere vingers heb, dan zou ik dus... Dan zou ik daar komen kennen. Maar hast u dan gevoeliger vingers als orenmeesken? Ja. De vingers, dat is net meer de drukste toetsen in, zeg maar. Want ik kiest vanuit het kessentje van de vinger, daar dorst alles mee. Dus ik kiest heel zacht spelen. En dan kiest ik volle hulp spelen. En dat feels gewoon in de vingers. En net met die eren? Nee. De eren ben wel een controlemiddel. En die ben er gewoon, dat werkt gewoon terug. En ik ben als controle van wat ik doe. Maar het zit in principe in de vingers. En dan, dan is het een kwestie van studeren. Goed studeren, dat het al een keer werkt. Dat haast natuurlijk net als het voor de eerste keer op pianoles komt of zo. Dat maakt gewoon dat krijgt als het vaker piano speelt. Oké, nog één keer, Silke.
dit zo. Here we go! Ik zit al jarenlang op les, met vestjes bij de roes. Maar het allerliefste speel ik een lekkere oude blues. Mijn zuske die houdt van de kast, dus men van Jantje Smit. Als ik hierachter zit, als ik de toets en showen lid, dan speel je ik een blues. Dan speel je ik een blues. Die leraar vindt de blues maar niks, die man leert mij klassiek. Dus hij die doet zijn rock in, rock zit als een diep. Hij is ik bakker fanatiek, die jager te mijn twit. Als ik hierachter zit, als ik de toets en ram je lid, dan speel je ik een blues. Dan speel je ik een blues. Soms denk ik, ben ik wel gewoon, want R&B vind ik niks aan. Ik val bij mijn vrienden uit de toon, maar jet bij mij, zo is het gewoon. Lid haar maar wat praten dus. Ik haal mijn eigen sfeer. De blues had muzikaal, beslist een lekker toontje meer. Ik als jong het hele hoes, een orentoon als ik. Ik pingel je mijn eigen blues, er binnen liedjes bij de roes. Maar nooit zo mooi als blues, maar nooit zo mooi als blues. Zo pingelt ze haar eigen blues, er binnen liedjes bij de roes. Maar nooit zo mooi als blues, maar nooit zo mooi als blues. Wat maakt het eens die klank? Als ik hier een indruk, dan binnen in de piano gaat er een hammerke naar de snaar toe. Dus in de piano, piano is dus een snaarinstrument. Kijk, als een gitaar, jet ik bij de snaarinstrument. Er zitten dus, weet ik veel, over 200 snaren of zo. Ben je niet te zien? Jawel. Was die zien? Ja? Ja? Als ik dit doe, dan zit hier een kantelpunt. Dit is één stuk. Je gaat een stuk hout omheen. Onder de kist haast net zien, er zit een soort stempelke. Die drukt een stukje hout omheen. Dat is dit. En dit zit los. Jongen, wat ik die toets. Dit is hem. Als ik die toets los beweeg, dan sjorst. Dit is ook nog een beetje los van elkaar. Maar het zit ook weer vast, mijn elastiekje. Alleen nog als het nou zou wezen zo dat hij in de snaar aanzetten bleef, dan krijg je dat. Ja, dan dus die snaar die moet klinken. Dus hij moet weer waarom. Hij moet hem aanslaan en weer waarom. Nou, dat is dus, dat is het hele mechaniek van de piano. Ik ga hier twee pedalen zitten. Eén is om de toon klinken te laten. Dan gaan er alle keer dempertjes van de snaren aan. En die snaren blijven gewoon klinken, zolang... Zitten erachter. Nou, ik kist hem dan nog steeds jaren. Doe ik die los, dan is het gewoon... Als ik het toets loslaat, houdt hij ook op. Ja. Dus ik druk het pedaal in, ik speel hem en hij blijft klinken. Maar dat linkpedaal, daarmee, zo, gaan de hammertjes dichter naar de snaar. En dan kan ik in principe zachter spelen dus. Als ik nou eens zeg van ik wil gewoon echt harder spelen, dan laat ik hem wel los. Dan, zo, hij is nou alweer naar achteren daar en dan is het... Dan juist die sweeper, zeg maar. Ja. Hey, maar dat is natuurlijk gelijk het verschil tussen een piano en toetsen. Ja. Daardoor regels dat mij knopjes. Ja. Kennen we dat jesje? Want door heeft toetsen hier Ja, in de ik ga studio. je toetsen staan, ja. Kennen we daarin? Ja, Ja? ja, zeker wel. Dat is wel leuk dat het verschil hebben zien dit eerst.
Een heel soort instrumenten worden dus bespielen met een klavier. En ze liek je dan ik alle jaren op elkaar. Maar achter die zwart-witte toetsen waren heel verschillende dingen. En zeker bij een carillon. Bij het diers, zei de meesten die een carillon bespielen, zoeken bij het diers had nog slimmer. Oors had ik zwarte toetsen, maar je bent al je gelijk. Zo'n oud instrument, een klaversymbol, had geen hammers. Ze nemen plektrums, dat de snaren met tokkelen worden. En dat maakt dat aparte, mooie lood. In het gemeentemuseum van Den Haag is nog meer van die hele oude pianoachtige instrumenten zien. Michael Letchman weet er alles van. En hij kan zich alle jaar bespielen. Dit is een oude tafelpiano, dest maai en zonder dempers, de mooiste klanken uit het orkest. Zelfs een harp. Op zo'n oude voorrinnen van de piano en de vleugel had verneemde componisten als Mozart, Beethoven en Haydn nog wel spelen. En dit is een clavichord. Dat wie vanaf de 15e eeuw al een heel populair instrument. Hier worden de snaren ek wat tokkelen. En maar wat zit hier dan in? Nou ja, hier zit dus alleen nog maar elektronica in.
Geen snaren. Geen snaren. Wat Nee, is maar dit? Er is ook geen rond te versnaren. Dit is, ja, het is in feite elektronica. Dus een drukst een toets in en haast een lood. Ja, maar Zou ik hoe weten. neemt dit instrument? Synthesizer. Dit is een synthesizer. Ja. En dat valt onder toetsen. Toetsen, dit is toetsen. Dat horen we in gewone analoge piano, zeg maar. En dit is een digitaal toetsenbord. Een synthesizer. Dat drukt dus op een toets. Ja. En ik er meer dan één lood. Ja. Hoe kan dat? Dat is inprogrammeerd. Je krijgt als een computer. Dus wat ik krijg die is gewoon een hoppakee. In feite kun je het heel makkelijk een yield verzinnen zijn. Dan, Ja, het is behoorlijk lui, hè? ja, dat is behoorlijk lui. Ja. Ik bedoel, nee, mijn zakkisten doen ze vliegen aardig bezig hoor. En dan kun je zelfs gewoon wat drinken en zo. Maar zo simpel is het natuurlijk net. Dan moest bij synthesizer klanken, want dit is dan gewoon een beat. Hè. Dus ik druk een toets in, er wordt een beat stapt, ik doe hier nog wat. Ik ken er nog wat basjes bij spelen. Maar oren zat het jet presets. Ik ken wel zo zien. Zo. Dat is gewoon een accordeonlood. Maar dan moet ik in feite alles zelf doen. Dus dan ga ik geen begeleiden. Ik moet het klinken laten als een echte accordeon. Dus ik speel je als een echte accordeonist. Dat is hetzelfde, ja? Bedoel je dan dat de toetsenoors aanrakest? Ja, nou, het is een manier van spelen. Dus een accordeon docht vaak van dat soort loopjes. Een gitarist die had daar een hekel aan. Dus die zal heel oren dingetjes even spelen. Wat correct past bij de gitaar. De loeren oneindig. En het is, sinds maar zo'n synthesizer had dan een aantal loeren, maar ik ken dat via de computer die je stiert, kan ik dat uitbreiden. En hij alle keer oren synthesizers. Die computer zit hierom vast? Ja, nou, deze stuurt de computer aan. En de computer stuurt dit achterste toetsenbord aan. Maar wat doet dan met die computer dan? Daar ken ik het, dat is in feite een soort een bandrecorder van vroeger. Alleen die neemt nou dus gewoon alle digitale informatie op. Was dat hier spelest? Wat ik hier speel, ja. Fastlijn. Het er in Fastlijn. Ik kan wel eens draaien wat ik hier opgenomen heb. Dat is een stick wat elke nieuwe ken. Ja. Time to say goodbye. En dit is dus opsplitst in verschillende gedeelten. Verschillende loden. Yes, de contrabas, ik kan alles dus wel eens apart even jaren litten. Oh, dit is maar één van de instrumenten die ze inspelen haast, maar hij speelt het hele orkest. Ja, dit ben die pizzicato violen. En zo sjost het ook gewoon in het Noordenbeeld. Als ik dit doch, dan sjoch ik een heel oorskerm. En dit lijkt het wel een beetje op die oude rollen, of van die rollen die ze bij een draaiorgel hebben. En maar dit even interpreteren als gatjes in de rol. Die boeken bedoel je? Die boeken, van die draaiorgelboeken, ja. Ja, ik zie het. Zo, ik maak je wel even zwart, dan is het wat beter te zien. Dit zijn gatjes en die dwor je van daar tot daar. Dit is dus een klank. Dit is een bepaalde toon. Dat is een bepaalde toon en dat is een bepaalde toon. Hier links jost een toetsenbord. West je een kist van, nou, daar ben ik ongeveer. Daar speel ik op dat moment. Hoe lang is het nog erom met piano als hobby? Nou, ik denk nog best wel lang.
Wat is dat? Best wel lang. Nog wat 3 jaar, denk ik. Ja? Ja. Dan heeft het al 6 hier. Ja. En houdt het dan op, denk je? Nee, denk ik net. Misschien is er wel tijd erop. Ja, denk het wel. Soms denk ik, ben ik wel gewoon, want R&B vind ik niks aan. Ik val bij mijn vrienden uit de toon, wat jet bij mij, zo is het gewoon. Lid haar maar wat praten dus, ik haal mijn eigen sfeer. De blues had muzikaal, beslist een lekker toontje meer. Ik als jong